Wij staan inmiddels op wel bijzondere grond, moet ik eerlijk toegeven. We staan bij Hotel de Wereld, waar prins Bernhard samen met de geallieerde troepen de capitulatie van de Duitsers tekenen. Het défilé gaat zo meteen beginnen. Maar voordat we het défilé hebben doen starten, zien we nog eventjes een aantal bijzondere plichtplegingen, zoals het steken van de vlaggen van de 4 geallieerde landen. Ik wens u heel veel plezier. Op dit moment, dames en heren, al eerder aangegeven aankomst van het cortège met de commandant der strijdkrachten, de generaal von Middendorp, de inspecteur-generaal der krijgsmacht, tevens inspecteur der veteranen en sinds korte tijd ook inspecteur der reservisten, de luitenant-generaal Bart Hoiting. Dan ziet u inmiddels ook, dames en heren, hier arriveert de premier van Canada, de Right Honorable Stephen Harper. En voorts onze minister van Financiën, de heer Jeroen Dijsselbloem, de minister voor Veteranenzaken van Canada, de Honorable Erin O'Toole, de heer Henry Montgomery, kleinzoon van de Britse veldmacht. Your Royal Highness, Mr. van Vollenhoven, Prime Minister Harper, Excellencies, representatives of the Allied Forces of Canada, the United States of America, France, Poland and the United Kingdom, dames en heren. D-Day. Soldaat Ray Lord, 19 jaar oud, komt vanuit Engeland aan op Sword Beach, Normandië. Hij springt uit zijn landingsvaartuig. Het koude zeewater reikt tot aan zijn heupen. Zijn zeeziekte is op slag verdwenen. In de verte ziet hij zijn doel, de vijandelijke Duitse stellingen. Voor hem 600 meter open terrein. Hij gaat voorwaarts. Minutenlang ligt hij onder vuur, zonder enige vorm van dekking. Het lijken wel eeuwen. 200 van zijn kameraden halen het niet. Zij sneuvelen op dat strand. Ray haalt het wel. Later raakt hij gewond in Kaan.
Maar hij vecht door. Tot in Nederland, waar hij een van onze bevrijders is. Dames en heren, mag ik aan u voorstellen, Mr. Ray Lord. Hij zit hier. A very warm welcome to you, Mr. Lord. Terugkijkend zegt Ray over die day, it was a job that had to be done, so we had to do it. Dus dat dit niet zomaar overwaait. We kunnen niet wegkijken. En niet doen, dus geen en nu niet. En daarom zou ik u vandaag willen vragen, wat hebben wij als samenleving over voor die vrijheid? Hoe ver bent u bereid te gaan voor die vrijheid? John Jager, 27 jaar, hier uit Ede, vond zijn eigen antwoorden op deze vragen. Hij ging in dienst, hij werd marinier, hij vocht in Afghanistan voor de vrijheid. En over het opsporen van bermbommen zegt hij, als je iets moet doen, dan doe je dat gewoon. Want, dames en heren, soms moeten we meer doen dan onze dijken verhogen. Soms is het nodig om onvrijheid bij de bron te bestrijden. Daarom hebben wij een krijgsmacht. Daarom zetten militairen ook vandaag hun leven op het spel. En hiermee wil ik niet zeggen dat we alle problemen militair moeten oplossen. Integendeel, militaire inzet is hooguit een onderdeel van de oplossing. Maar ook als samenleving en als individu kan je bijdragen aan vrijheid. Door elkaar te respecteren, door je stem te laten horen, door te erkennen dat vrijheid iets is waaraan we moeten blijven werken. Of alleen al door te herinneren en te beseffen dat vrijheid geen gegeven is. Dames en heren, op het strand in Normandië nam John kort geleden het vuur over van Ray. Het vuur van de vrijheid dat u hier voor mij ziet branden. Ray kwam op voor die vrijheid. John komt op voor die vrijheid. Laten we met z'n allen opkomen voor die vrijheid. En ik hoop dat u over een paar maanden nog eens terugblikt op de dag van vandaag. En dat u dan denkt, was dat verhaal op 5 mei een verhaal over een oude veteraan? Een verhaal over een jonge marinier? Of is het ook een verhaal van mij persoonlijk? Is het een verhaal van ons allemaal? Mr. Lord, Ray, I would like to thank you for your courage on the beaches of Normandy and beyond, fighting for our freedom. But Mr. Harper, we will never forget what your countrymen did for the Netherlands. And dear veterans, dear veterans of all countries, without the risks that you took, the sacrifices that you made, and the solidarity that you showed, change would not have been upon us, and freedom would not be as we know it today. We can never repay you for that. All we can do, and all we will do, is to continue to honor you. Today, tomorrow, forever. Dames en heren, ik dank u wel. Hartelijk dank, generaal Middendorp. Dames en heren, leerlingen van de Sint-Jozefschool besteunen traditiegetrouw deze ceremonie hier op het 5 meiplein. Dames en heren, als eerbetoon aan de bevrijders van Malleer overhandigt leerling Martijn Oosterhuis de Maple Leaf aan de militaire attaché van de ambassade van Canada, de kolonel Hogan. .
De captain Robert Bezel, defensieattaché van de ambassade van de Verenigde Staten van Noord-Amerika, ontvangt de Stars and Stripes uit handen van scholier Adriaan Meijer. De Franse tricolore wordt ter hand gesteld door Mats Zwetsloot aan de defensieattaché van de Republiek Frankrijk, de kolonel Resquet. De rood-witte Poolse vlag wordt aangereikt door Luka Guzinen aan de kolonel Krawczyk, militair attaché van de ambassade van de Republiek Polen. De Union Jack wordt door leerlingen Imre Hillekens in handen gegeven van de captain Amflet als defensieattaché geplaatst bij de ambassade van het Verenigd Koninkrijk van Groot-Brittannië en Noord-Ierland. En 5 mei Wageningen en de stichting Nationaal Erfgoed Hotel de Wereld. Dames en heren, u kunt weer plaatsnemen. You may take your seats. Après-midi, good afternoon, good evening. The Royal Highness, Ambassador, ministers and colleagues from both of our parliaments, veterans and members of the Canadian, Dutch, British, Polish, American Armed Forces, organizing committee members, mayor, distinguished guests, mesdames et messieurs, ladies and gentlemen, and students. It is a real pleasure and an immense honor to be here and be able to speak to you today.
on an anniversary of such monumental significance to Dutch and Canadian citizens alike. I think we're all glad we have a bit drier, warmer weather now, sunny. The veterans tell me that 70 years ago it was just as wet but a lot colder, so we should count ourselves lucky. Je sais que je parle au nom de tous les Canadiens et Canadiennes ici, en particulier au nom de nos estimés vétérans, en vous remerciant du fond de cœur pour votre gentillesse à notre égard. I know I speak for all the Canadians here, in particular our esteemed veterans, when I thank you from the bottom of my heart for the kindness you have shown us. In your appreciation for the courage and sacrifice of our soldiers, you also honor the powerful bond between our countries and the lasting strength of the values that Canada and the Netherlands share. Because when you honor our soldiers, you honor those values, the values for which they fought and in too many cases died. Freedom, democracy, justice, human dignity. Il y a tellement de liens qui unissent les populations des Pays-Bas et du Canada, mais rien ne les unit davantage que cette magnifique ville où il y a 70 ans, en ce jour même, l'armée allemande a capitulé. There are so many ties that bind Dutch and Canadian citizens, but none more than this beautiful town. For this historic place is a symbol of the ultimate victory of our values. The surrender of the 25th German Army 70 years ago today to Canadian Lieutenant General Charles Fox. It was more than a capitulation of tyranny to the relentless advance of liberation, more than the defeat of despair in the face of hope. It was the victory of an old truth. Le mal ne peut triompher d'une armée qui marche poussée par le vent de la liberté. Evil cannot triumph over an army that marches with the winds of freedom at its back. Let this encourage us even today as we find our own path in troubled times in the Middle East, in Eastern Europe, and so many other parts of the world. Mesdames et messieurs, c'est incroyablement émouvant de visiter le pays et de voir les hommages que vous rendez à nos soldats tombés au combat, et particulièrement après toutes ces décennies aux vétérans qui nous accompagnent. It is so incredibly moving to visit the Netherlands and to see your tributes to our lost soldiers. A familiar Canadian name on a bridge there, on a street here, in fact, General Folk's name on that street right there. To see the love and care that's paid to their final resting places. To see the candles at Christmas at Bolton. But most of all, to see the honor and love you shower upon our veterans, in particular, the veterans who traveled so far to be with us today. One big hand for all of them. You know, in a touching letter to the editor of a Canadian newspaper back in 1946, a writer from this country wishes our troops farewell and remarks on the tears that will greet them upon the return home. The letter goes on, and I quote, "A tear is a smile of the heart, and that same heart is beating in the small low-lying country near the sea, Holland, that will set down your name in the chronicles of its history." Unquote. You have kept that promise. 70 years, many generations, an entire lifetime. After these veterans came here as liberators, instill your devotion to them has not in any way diminished. It is truly humbling. And it is also another thing our two countries have in common. Nous n'avons jamais oublié leur bravoure et leur détermination, et vous non plus. C'est pourquoi vous avez en retour la plus profonde reconnaissance de tous les Canadiens et Canadiennes. When it comes to their bravery and resolve, we have never forgotten, and neither have you. For that you have in turn the deepest gratitude of all Canadians.
Les horreurs de la guerre et de l'oppression, c'est devenu l'une des plus grandes amitiés du monde. And that friendship between us, between Canada and the Netherlands, is the war's greatest legacy. Yesterday I visited a beautiful cemetery where hundreds of our soldiers lie row on row. And I spoke of some of these things, que notre histoire soit une lumière qui nous relève ce que nous réserve l'avenir. That our history is a light that reveals the path ahead. We can remember it and honor it, or we can let it fade and finally vanish. It is, ladies and gentlemen, the difference between stepping confidently into the future and stumbling aimlessly in the dark. Depuis des générations, le grand peuple des Pays-Bas a gardé allumé ce flambeau de souvenirs. For generations, the great people of the Netherlands have kept alight this torch of memory. It is incumbent on all of us, in particular our young people, so many who are here today, to take it up and keep it burning, that we may walk under its light forever. Merci beaucoup. Thank you. Tom. Merci mille fois, monsieur de premier ministre. Thank you very, very much. En het moment van het loslaten, dames en heren, ondersteunt u dat zodra de duiven de brug naar het dienst zijn. Ondersteunt u dat met een mooi applaus. Adjudant, major de mariniers Simon Peters, bij het podium komen. Naar dat de generaal Noordzij Defilé gereed aan de minister van Financiën, de heer Jeroen Dijsselbloem. Dames en heren, ligt voornamelijk op de Nieuwe twee gedelegeerde veteranen en het verzet. Met een stevig accent op het internationaal karakter door de aanwezigheid van militairen onderdelen van onze bevrijders. Actief in de militairen van onderdelen die als erfelijk volgers van de doelen van de strijdslijn heeft geschreven. En ik denk veel genoegen bij de bevrijdingsdag 2015.
organisatie Wageningen weer terugvallen op zoveel particulieren die de tekeningen komen goed naar de zelf gehouden gebieden van de naoorlogse fokkers